Het watersportseizoen in Friesland is het iepene in Terhenne. Hebben jullie het leuk gehad? Sorry hoor, hebben jullie het leuk gehad? Hartstikke mooi, ja. Duizenden belangstellenden kwamen aan op het watersportwarp. Ondernemers dienen er alles aan om het publiek voor haar te winnen. En wie wil er suppen dan? Dan kan ook gaan suppen. Ja, dat gaan we op de kant. De kant? Dan gaan u dat later doen in het seizoen, hè? De aanroende winter is er druk werken op de recreatiebedrijven. Zij hoop je op een goed seizoen. Ja, dat hangt echt van het waar ook. Maar er zijn echt positieve ontwikkelingen. Bijvoorbeeld het suppen, dat gaat geweldig. En het elektrisch varen. Er is echt binnen meerdere electric-only routes. Dus dat zijn hele positieve ontwikkelingen. Elektrisch varen zonder een ronkende dieselmotor hield niet meer toeristen vallen ervoor. Ook al is het koud en wienerig, liek als dit Peeske-weekend. Ja, wij als Hollanders vinden het koud. Duitsers en Belgen vinden het prima. En dus die zijn ook in grote getalen op het water nu. Die trekken zich dus niks aan van het weer? Nee, die willen gewoon lekker het water opgaan. En uiteindelijk doe je een dikke jas aan. Dan is het heerlijk om op het water te zijn. Nevens het Frieske watersportboom binden dit hier een paar kniepenpunten. Het gevaar van te grote vrachtschepen op het water en het hutvaren op de Burgermermaar die het eindelijk de liedste ervoor is. Er moet echt ruimte wezen voor de oren manier van watersporten. Zoals suppen, kano, jeugdzielen, gewoonzielen. Mensen die daar maar een boord voor anker lezen en willen zwemmen. Dat kan maar hutvaren daar net? Dat kan daar absoluut net, nee.